belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Verschillende politiedepartementen zijn gisteren in actie gekomen omdat ze niet de beschikking hebben over voldoende wagens om hun werk te doen. De regering is bezig met een oplossing, maar verschillende politiedepartementen hebben zich al toegevoegd aan de actie. In totaal zijn er nu 6 departementen die protesteren. Dat heeft de voorzitter van vakbond NAPB tegen Extra gezegd, Thaise Isidora Loanyu. Het probleem van de Landelijke Beveiligheidsdienst en de Atraco-team dat ze geen gevangenen van en naar de rechtszaal kunnen brengen, is tijdelijk opgelost. Dat heeft minister Charles Cooper aangegeven, die momenteel de functie van minister van Justitie overneemt. Er is geld gevonden om 8 auto's te huren. Ook zullen 3 auto's die eerder in beslag zijn genomen door de politie voortaan worden gebruikt door de politie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Volgens Amado Reumer van partij PAN moet er een referendum komen over het COHO, het college over de ontwikkeling en hervorming van Curaçao. Hiervoor wordt aanstaande zaterdag bij Alameda een grote bijeenkomst georganiseerd. Mensen kunnen hun handtekening zetten om op die manier een druk uit te oefenen op de regering om een referendum te organiseren. Volgens hem is het een belangrijke stap voor Curaçao en moeten zoveel mogelijk mensen zich hierover kunnen uitspreken, aldus Royer. De Caribische landen Curaçao, Aruba en Sint Maarten kampen met groeiende problemen. Er is sprake van veerkracht en kansen, maar tegelijkertijd grote zorgen over het dagelijks leven. Het ontbreekt de 3 landen op dit moment aan een stevig fundament om een volgende crisis aan te kunnen. Dat schrijft staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Alexandra van Huffelen in een brief aan de Tweede Kamer over haar bezoek aan de 6 eilanden van Caribisch deel van Nederland. Volgens Van Huffelen moet er hard gewerkt worden en bestaande problemen aangepakt worden. Ze noemt onder meer armoede, onderwijs, economie, natuur en klimaat als grote problemen. In 1984 vermoordde Ashton Lake een 5-jarige op Sint Maarten. Gisteren stond die zaak weer centraal in een rechtszaak op Curaçao. Lake wil vervroegd vrijgelaten worden nadat hij levenslang heeft gekregen. Familieleden van de 5-jarige zijn daar mordicus tegen. Het werd een emotionele zitting waarbij de familie de rechter vroeg deze man nooit vrij meer te laten. Parlementariër Sheldry Osepa heeft een brief gestuurd aan minister van Justitie. Hij wil weten of er niet meer gedaan kan worden om de diefstal van geiten en andere beesten op het eiland tegen te gaan. Volgens Osepa is het een groot probleem dat wellicht groter wordt nu de sociaal-economische situatie op het eiland slechter wordt. Volgens Osepa kan justitie meer doen om het leed te voorkomen van mensen die geiten en andere beesten houden. Het is een groot probleem in de Kaya Waterloo in Sun Valley. Een bewoner heeft verschillende auto's rond zijn huis geparkeerd en ook op het terrein van andere mensen. Er zijn al verschillende waarschuwingen uitgedeeld, maar de man doet er niks aan. De politie is nog 1 keer langsgekomen en zal daarna de auto's weghalen als de eigenaar dat zelf niet doet. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.